Is D'Artagnan gevonden bij herstellingswerken aan de kerk van Wolder bij Maastricht? Het zou zomaar kunnen en daarom heeft onze journalist Mark van Luik zich erin verdiept. Mark, misschien eerst, wie was D'Artagnan? D'Artagnan was eigenlijk een musketier in het leger van de koning Lodewijk XIV, beter bekend als de Zonnekoning. Hij was daar een belangrijke figuur. Hij leidde daar een legerdivisie en hij was ook de persoonlijke adviseur van de koning. Maar hij is natuurlijk vooral beroemd geworden door de geromantiseerde boeken van Alexandre Dumas, die we kennen van de Drie Musketiers. De Drie Musketiers, dus hij was één van de Drie Musketiers. Ja, eigenlijk was hij de vierde in de films. Hè. Ah, de vierde, sorry. Ik ken het niet zo goed. It was at this moment that he knew. He fucked up. Maar wat wijst er nu op dat het skelet dat gevonden is, dat effectief van D'Artagnan zou zijn? Eigenlijk moet ik dan zeggen, lees mijn stuk hier beneden. Hier beneden, dat is eigenlijk in de HBVL-app. Ik heb in de beschrijving een link naar het artikel gezet. Maar kom, ik zal een beetje verklappen. Dus de persoon die dat heeft onderzocht, de stadsarcheoloog van Maastricht, die nu op pensioen is, die had al een vermoeden dat D'Artagnan daar in die kerk lag onder het altaar, omdat hij daar in de buurt ook gesneuveld is. En hij is gesneuveld door de inslag van een kogel van een musketgeweer. En ja, die inslag is teruggevonden op dat lichaam. Maar wanneer weten we dan zeker of het D'Artagnan is? Wel, ze hebben eigenlijk DNA opgevraagd van 2 verre familieleden uit de stamboom van D'Artagnan. En dat DNA van die mensen wordt nu vergeleken met botanalyses van het skelet dat nu gevonden is in die kerk. Echt vlak over de grens in Wolder bij Maastricht. Dat vroeger trouwens Oud-Vroenhoven heette. Zo kort bij ligt het dus. Super kort bij. En wanneer gaan we zeker weten dat hij het is? Ja, die onderzoeken kunnen natuurlijk wel even tijd in beslag nemen, maar ik vermoed dat ze over een aantal weken gaan komen met een officiële bevestiging of ontkenning. Als het een bevestiging is, dan zal het met de nodige toeters en bellen zijn. Ik heb zelfs horen waaien of horen vertellen, liever, dat president Macron zelf ook zou komen naar Maastricht dan. Brengt heel wat met zich mee. Wat betekent dan zo'n vondst voor zo'n klein stadje als Wolder? Ja, dat is nog maar de vraag. Blijft D'Artagnan in Maastricht of willen de Fransen hem verhuizen naar Parijs om hem daar een nieuwe begrafenis te geven, zal ik maar zeggen. Dat is de vraag, maar ja, vermoedelijk zullen er wel heel veel toeristen op afkomen, want het is natuurlijk een super interessante geschiedenis. En die 3 musketiers, ja, die hebben het meermaals tot Hollywood geschopt in films en boeken en vertolkingen en vertalingen, noem het maar op. Iedereen kent dat verhaal. One for all, D'Artagnan. And all for one. Dus er zou zomaar een museum kunnen komen. Dat zouden de mensen daar natuurlijk het liefst zien. Dat die kerk een beetje een soort van museumkerk wordt. Waar je dan ook een kijk krijgt op die veldslag, die bezetting of dat beleg van Maastricht toen door de Fransen. Oké, dankjewel voor de uitleg. En zoals Mark al zei, alles over die mogelijke vondst van D'Artagnan lees je in zijn stuk in de HBVL-app. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je meer Limburgs nieuws? Abonneer je dan nu op ons kanaal of check het in de HBVL-app.